aanreiken. Dat is niet... Dit is... Ja, dat wordt ook wat, joh. Dat is wat mooi van deze Fiesta. Die had dus voorruitverwarming. Ja. Oh god. Ik zei skin. Maar ik heb een lange baardje, joh. Ja, winterbaan, nee. Ze slieten wel als een gek ding dan, maar... Als ik denk van, 130, denk ik een millimeter. Bart is echt van het Ruudske meidje. Maar die had geen, net zoals mij, had er natuurlijk geen voorruitverwarming. Geen voorruitverwarming, hè? Geweldig. Ik ben achter. Dus we naar mijn hockeytag. Nou, dan laat ik al geriers. Dan denk ik met deze klomp mij op een bek. Je hebt geen snowboots, hè? Die was dwam, was. Je moest oude winterband maskeerje. En die was nog in schoon zetten. Had ik nog een keer die. Had ik een keer die onder de klop, maar we heel slecht filmpje van maken. Dat zou ik nooit eens hebben. Eerst verklaarden ze me voor gek, joh. Maar bij de eerste vrouw zeggen ze er weer onder. Anders weet ik het woord, dan glied ik alle kanten op. Dat ik het zagen. Ja, dat is het waard van het zagen is mij. En dat er ontveilen is mijn schroevendrager. Ja. Het voordeel is dat het echt mooi wat stiller is. Net meer dat klep, klep, klep. Dat klopt niks van het heel filmpje. Een stuk beter en veiliger zijn. Geweldig. Ik kan ook nog een mooie foto nemen hier van het plein. Dat was volgende week anders. Dus, Ja, wat heeft volgende week dan? zaterdag, hè? Culturele hoofdstad. Hè? Oh, maar dat wordt hier of zo? Ja, dan begint het jaar. Hè? Oké. Dus dan, ik weet niet of je ervan gehoord hebt, maar Ja, ik had er wel eens wat veert. ja, het is het hele jaar groot feest hier in de stad. Dus, Nou, ik zie nog niks hoor. nee, dat komt nog. Hè? Oh, dan mag het beginnen dan. begint overdag. Vrijdagavond dan en zaterdagavond dan heb je hier vanaf 7 tot 9 door de hele stad heen. Ja, maar werk je ook voor culturele haaststeden dan? Nee, maar ik vind het wel heel mooi. Dus, Oké, ook een eentje er wel van. Nou al. Ik wel, ja. Oh, je bent een vlogger. Ja, Ja, juist. correct. Juist. Dan gaan we de keutel bij het skin heen. Nou, Geweldig. Net zei er een die echt fan van uw eind. Ik vond het machtig mooi die eind. Die kon ik geen oor van krijgen. Dus, nou, bij deze. Het is tijd voor het plaatsen van de Maxi Cozy in de auto. Zodat je weet, ik heb het al vaak verteld, maar voor de meesten die misschien nee binnen. Mijn vriendin die is zwanger. Volgens de kenners die het jij dingen had, de eerste keer dat ze dorst, ging echt verschrikkelijk te wijzen. Dus ik denk, ik kies een snee voor u, dus door. Gewoon lekker chill. Dan kan ik het drok om uitzien. Wat een bak laat bij hem. Nou, even zien. Hier lighter. Hier zit wat dingen. Hier zit wat beschreven op deze kant. Jongens, zo dan. Nee, dat is voor die. Ken er hier dan echt? Als jullie Fiesta is al wat lieds. We zitten eigenlijk maar denken om een auto te kopen. Ik weet nog niet precies wat, maar wel iets groter in elk geval. Misschien wel een Volvo is dat. Maar ik ben zelf natuurlijk meer een BMW man, dus ik dacht bijvoorbeeld een BMW X of zo is toch? BMW X3 of zo. Net zo X. Hoppakee. Zo. Dan zoeken we er al 15 man. Zijn dus daar ik waarschijnlijk hoe het ben in. Hij zal even een dingje in ben hoor. Hij regelt het wel even. Ja jongen, hij had het in de maat. Zo. Nou. Hartstikke fantastisch toch? Het vraagt, dat bezorgt dan dat diegene die je voor zit, dat die dan net via achter te kennen. Hey jong. Maar nou is het al wat, dus zit direct een politieman hier. Dat is me toch ook wat. Hoi, een actie op de buurt. En ik zit naar die, want er staat een politieagent in de buurt voor ons. Ik denk, oh, het zal hier een fietswedstrijd wijzen, maar het blijkt mij een vrachtwagen te wijzen. nou, door de glad is hij van een dik rijden. Hij zei het hem en zei ik zeg het aankomen. En zei ja, toen werd het te laat, dan laat de plak. Ja, dus hij ben nog 4 uur nog een auto denk ik. Geweldig. Nou meisje, wat is dat zo vier, hè? De opening zit er rond te komen. Cultureel haat, 20 jaar, heel benieuwd waar voor hem de bijwijs is. Ook een beetje wat toen ik die bij de Passion. Dat heb ik toen ik nog bij.
proef ik ziep nog. Maar hoe is het nou om hier zo te staan? Ja, maar daar jongen, ik ga duidelijk meemaken, hè. Dan zit er op het podium daar. Ja, dan ben je wel klein worden, hè. Dan kijk goed, jongen. Huppakee. En, huppakee, ja, dan, ja. Oké, dankjewel, Siep. Nou. Geweldig. Huppakee. Nou, het is alleen die een koffietest. Ik dacht, ik vind het net meer een hand, want op een gegeven moment ga ik gewoon de koffie drinken. En ja, ik ben toch, ik vond zeker elke week wat melden. Maar we hebben inmiddels tak aan mijn laatste pak koffie. Dus straks komen we nog een pak koffie van Gerda Haging uit Brazilië. Die is hem volgens mij nog uit Brazilië bij. Ik 100% Arabica. Nou, ik kan nog inmiddels over zeggen dat de Perla van Albert Heijn, die mag beslist net had. Dat is echt een 100% Arabica. En 100% Arabica is wel the way to go. Eerlijk zijn, als je naar prijs-kwaliteitsverhouding zoekt, dan had ik dit nog net premium, maar dan weet ik eigenlijk al wel dat de AH Basic, gewoon dat merkje van de AH, dus de AH Basic, dat het eigenlijk de beste bij binnen om in bonenautomaat te doen. De eigen conclusie. Ja, oké, nou, de watjes zijn nog mij. Het begint weer te dragen hier. Harry als een gek hier. Geweldig. Okay. Ja, met dit bedrijf hebben we dus ook al filmopdrachten. Dus daar ben ik nog mee bezig. Dus ik nog een keer in de keuken van de Friese Poort. Nou, weer op mijn locatie. Ik ga er een tweet op mijn Twitter-account zetten. Je kan me dus nooit volgen via Twitter. 64 volgers gingen nu voor. Thijs de Jong, AFC Ajax Noach, autojournalist Niels Godrom. Goeiedag. Nou, goeiedag. Kun je wel filmen, jongen? Hoe heet het nou? Ahoy. Ah, goeie. Waar ben je? Stel je me even voor. Ik ben Albert. Hoe? Albert. Albert? Ja. En? Justin Leukenaert. Oké, waar kom je bij dan? Is er iets van? Wat lees dan? Ik heb horeca. Management ondernemer horeca. Oh, dat ga ik niet. Maar dat is dan niks niet, hè? Nee, vrij weinig. Ja, ik zit er vaak in, man. Ja. Ja, nee, klopt inderdaad. Nee, jongens, maar ik moet je wat filmeren. Arigato, Mr. Roboto. Het beweegt wel, hè? Ja. Dan ben ik nog aan het verbouwen. Geweldig. Nou. Ik zie het er wel dus. Dan hebben we het voor de lunch. Dan haal je een broodje bij Vittorio op de voorstreek. Nou is het leuke trouwens dat ik door Radio 1 benaderd ben om morgen deel te komen bij het programma Taalstaat. Daar in het nieuwe taalpaviljoen. Dus zullen we eens even zien hoe het met de taal staat? Taalstaat. Hoe het met de taal staat. Kwartier voor 12 morgen. Maar zo ben ik om 12 uur zo die man in België voor een voorgesprek. Om te beginnen, wat zijn hemelsekken? Wat zei? Oh, Emelsekken. Oh, Emelsekken. Dat, ja, dat... Sir Pieter. Ja. Oké. Geweldig. Om 6. Ja, het is vanzelfs vredemiddag. Dus het is tijd voor de... Een doos vol met lekkere versnaperingen voor de onvervalste Vrimibo. Met dank aan drankenspeciaalzaken Jelle, hè. Drink minder, drink beter. Geweldig. Er is een tijd van komen en er is een tijd van gaan. En de tijd van gaan is nu gekomen. Jongen, wat is dit nou hè? Vond je nou een leuk filmpje? Dan toen ik hem heen, moest nog meer van deze beste jongens in. Abonneer je dan. Nou, proost hè, lekker. Er was nog een on-take doen, zeg maar. Wat voor een sterrenluurs, hè? Er was nog een on-take doen. Nou, maar eerder dan doen we een on-take. Er is een tijd van komen en er is een tijd van gaan. En de tijd van gaan is nu gekomen. Jongen, die hoor. Lekker. Heerlijk. Vond je nou een leuk filmpje? Dan toen ik hem heen, was het meertje van de Friese vlaggen. Abonneer je dan. Heerlijk. Als het wel op de jalk manier drinken was, dan was het minimaal eigenlijk 4 slokken achter elkaar drinken. Een flesje bier is allemaal leeg in die zin, maar goed. Knipt ze leeg. Je knipt ze leeg, ja. Kijk. Geweldig.